In deze video bezoeken wij een verlaten Grieks restaurant. Alles is nog aanwezig alsof je hier zo kan aanschuiven. Maar we moeten voorzichtig wezen. Daar staat het licht uit. Er staan mensen naar binnen te kijken. Zo, what up? Welkom bij een nieuwe video. En dit keer zijn we bij een verlaten restaurant. Wat we hier gezien hebben, absurd. Van alles staat er nog, dus laten we niet te lang praten. Maar laten we gewoon even rondkijken wat dit restaurant te bieden heeft. Nou, zoals je ziet, hier zitten we dus. Ik kan geen lamp aanzetten, maar dan zien mensen ons. Zoals je ziet, we zitten aan de weg. We hebben al meerdere keren mensen voorbij zien komen en kijken. Dus we moeten niet opvallen. Lamp kan ik hier niet aanzetten. Maar echt bijzonder, dus laten we snel gaan kijken. Kijk dan, alles staat er nog, hè. Hier. De speelkamer, kijk we zo. Maar kijk dit, de bar. Laten we hier gaan kijken. Oké, heel snel doe ik de lamp even uit. Pepijn. Ja. Pepijn. Ja. Pepijn. Ja. Ben jij boven? Huh? Boven? Wat? Daar staan het licht uit. Er staan mensen naar binnen te kijken. Oh. Dan zeg ik even licht uit doen. Kijk, ik zoek hem nou net weg, zie je? Precies daar. Nou, die intro staat precies daar te kijken. Ik ook zo op de Maar waar kwamen ze vandaan dan? hier langs en ze gingen zien dat hier ook. Ik weet niet of ze mij gezien hebben, maar ik ging snel weg. Hè? Oh nee, ik dacht ik meld dat even niet dat jij boven zit te schijnen of niet klopt. Want ik ging net op die tafel, ik ging snel hierheen. Dus ik denk dat ze mij net niet gezien hebben. Ja, maar daar komen er weer twee mannen aan. Ja? Ja, die twee die net hallo tegen zeiden. Schat, hier blijven. Hier blijven. Hierheen. Ik heb expres geen licht aan. Ja, anders kun je nergens maar achterweg duiken. Het was lang niet meer, maar ze echt naar binnen te groeien. Ja, maar ik vraag me dan af. Kijk, daar komen die mannen ook alweer aan, zie je dat? Lopen ze nu wel? Ja, dat weet ik dus niet. Volgens mij wel. Wacht wel, ik kijk even snel. Hou je daar aan de gaten, trek ik hier. Je ziet ze ook niet, hè? Nee, zij niet hier zijn doorgelopen. We moeten hier echt uitkijken dus, hè? Ja. Goed, maar daar gingen ze ook eten. Laten we hier snel kijken. Dat is de voordeur. Maar kijk, dit. Alsof ze zo aan kunnen schuiven. En eten, hè? Alles staat er nog. Kijk dan. Menu? Nee, geen menulijst meer in. Hier het karretje waar ze eten opbrachten. Konden serveren of zo. Zelfs alle kleine decoraties staat er nog, moet je zien. Prachtig. Speelkamer. Nou, laten we daar eens even kijken.
Dat is de voorkant ook. Wel niet te veel, zodat mensen ons kunnen zien. Maar ja, hier konden de kinderen dus even te spelen. Hè? Hier nog wat aan. Nou ja, hier is niet al te bijzonder. Goed, we kunnen nog wel naar boven gaan. Daar kunnen we wel even kijken. Dan gaan we hierheen. Oeh, hier weer de keuken nog. Daar staan. Natuurlijk de keuken, hè? Erg belangrijk. Wat staat hier op voor kalender? 2020. Dat zou best kunnen dat die sindsdien verlaten is. De hele coronapandemie ook, hè. Daardoor zijn ook vele bedrijven over de kop gegaan en zo. Dus dit zou ook weer dankzij de corona kunnen zijn, hè. Je weet het niet. Heel vies ziet dat uit. Wat zal hij nog doen? Nee, geen vuur meer. Kijk dan, al die borden staan er nog, hè? Nou, hier de koelcel, hè? Hier bewaren ze alles natuurlijk dan. Nog een ruimte erachter. Hier nog niet. Daar komen we straks ook nog even heen. Nou, hier kunnen we zo nog even naar boven en naar beneden. En hier komen we weer terug in hetzelfde gedeelte. Hè? Ja. Nou, dan gaan wij nou maar even naar boven toe. Hè. Even kijken wat hier nog te zien is dan. Ik ben benieuwd. Zullen ze hier gewoond hebben? Het kan, hè, dat ze boven een restaurant gewoond hebben. Een pinguïn. Zit dan wat lucifers. De badkamer. Wel nice hoor, met de zwart zo. Kijk dit. Allemaal van die kleine bankjes hier, hè. Zullen we zo snel kijken? Dan gaan we even omhoog. Oh. Oh. Oké, dit had ik niet zo weg. Ai, dit ook niet. Kom ineens weer allemaal 18+ dingen tegen hier. Daar ook helemaal vol. Pasen. Oeh. Die Duitsers hebben wel iets daarmee, hè? Ai, ai, ai. Overal. Allemaal nog videobanden zelfs. Nou, ik kan niet zeggen wat er staat, dan zal ik toch moeten blurren. Dat horen jullie niet. Maar god damn. Ja. Ruw. Nou ja, die Duitsers hebben er wel iets mee, hè.
Lollipops nummer 16. Nee, andere dingen wat je staat kan ik niet vertellen natuurlijk. Dan hoor je toch alleen maar gebliep. Maar laatst zijn we meer in Duitsland. En Duitsers hebben echt wel iets met natuurfilms. Ja, tegenwoordig zie je het niet meer zoveel, die verzamelingen. Hè? Vroeger kwam het vaker voor. Ik weet nog in de videotheek had je zo'n hoekje ook staan. Waar je dan als kind niet mag komen en zo is afgezet met zo'n rode doek was het altijd. Ja, tegenwoordig hebben we gewoon internet, hè. Even een bepaalde site naartoe gaan. Voorkeur kan je typen en hatseflats. Nou ja, wij gaan weer naar beneden toe. En we gaan even kijken wat daar nog meer te zien is natuurlijk. Oh. Allemaal kleine. Niet zeker staan. Heel veel van die poppetjes, ja. Van kerst en dingen. Kijk. Deze beeldjes. Vind je echt veel van. Je ook. Kiekeboe. Eens kijken wat hier achterin staat allemaal. Oude computer. Allemaal dingetjes voor de computer. Faxen. Radiospelers, van alles. Absurd, ja. Bedden. Nou, we gaan deze kant maar weer heen. Zo. Nog een slaapkamer. Oh. Hier heeft volgens mij een dakloze geslapen, als ik dit hier zo aan zie. Drinken. Ja. Je ziet het. Dit lijkt echt op een dakloze dat hier heeft geslapen. Goed. Weet je wat, dan gaan wij nog even naar de kelder, want die hebben we nog niet gehad. Oh, allemaal kluisjes. Locker rooms. Opbergruimte. Oh, de houtskool. Oh. Allemaal dingen wat hier. Bekertjes die je in konden bewaren. Kijk dan. Oh. Allemaal nog staat, joh. Niet opgeruimd, niks mee gedaan. Ook niet getrashed, gelukkig. Hier ook nog al die schalen. Grill. Hier, allemaal dingen runnen te houden, hè. Staat ook op waarvoor het is, de keuken, fornuis, van alles. Geniet je nou ook trouwens van deze locatie? Laat het ons weten door even een like achter te laten en een comment achter te laten. Zeg ons wat je hiervan vindt. Wij zijn er benieuwd naar. Maar hier ook weer. Oh, alles staat er nog. Absurd. Nep ijsblokjes. Nou ja. Kom, Pepijn wel uit. Zo. Staat hij de beeld daar in één keer? I got you on 4K. Ik dacht dat je naar boven was. Staat hij de beeld zeker? Ja. Oh. Ja, goed ook waarschijnlijk. Ja, heel goed. Slow motion. Nee, maar absurd, hè? Alles achtergelaten is hier, hè? Ja, erg hè? Dat zei ik toch wel? Ja. Gewoon echt alles staat
Ook niet getrest gelukkig. Heel nice. Ja, hou je lamp even. Zo ja. Zo. Dus ben jij benieuwd naar de foto's? Check het op de website. Hey. hetonbekende.com. Hij wel nice gemaakt, ja. Die is wel heel nice. Ja, man. Ja, ik heb er ook eentje gemaakt hier. Zo, zo. Lachen maar, ja man. Die is wel vet. Oh, Die is wel lachen man. alsof de hele wasbak in elkaar stopt. Ja man. Mocht je dit een leuke video vinden, vergeet dan niet te liken en te abonneren als je dat niet hebt gedaan. En volgende week zijn we weer terug met een nieuw Urbex avontuur.